Mijn naam is Sophie. Samen met mijn broer Hans en zijn vriend Alexander ben ik gevlucht uit een wereld waar niemand zichzelf meer kan zijn. Eerst waren er enkel mobieltjes. Daarna kwam Facebook. En nu zeg het sociaal collectief. Een samenleving waarin we niet digitaal met elkaar verbonden zijn, maar met onze geest. Een samenleving zonder vrije gedachten, zonder eigenheid. En dat met het plegen van 1 telefoontje. Nu zitten we hier, ver verwijderd van de samenleving om te leven zoals vroeger. Toen alles nog veilig en simpel was. Zonder bespiedende ogen, zonder technologie, zonder vrienden. Daardoor ben ik gaan twijfelen. Ik kan er niks aan doen. Hans zegt dat het bij hoort en dat ik moet volhouden. Maar het gevoel gaat niet weg. Zijn wij hier werkelijk beter af dan de rest? Nog steeds denk ik aan ze. Iedere dag. Hier is Middelburg. U luistert naar Radio Middelburg. Dankzij uw moed tijdens operatie Appelvreters hebben wij beter inzicht mogen krijgen in de defensielinies van de vijand. Helaas heeft dit geleid tot de opofferingen van goede mensen in sector 51.4. Tot ons groot verdriet zijn de volgende namen opgegaan in het collectief. Sector 51.4. Domme. Hans.
Alexander! Whisky Romeo aan hoofdkwartier. Nog steeds geen bericht van strijder Alpha uit sector 51.4. We hopen op zijn spoedige terugkomst. Uit. En? Lieve pap en mam, de missie waar ik eerder over schreef is geslaagd. Alexander is teruggekeerd met de koffer. Zodra de communicatielijnen veilig zijn, gaan we met de inhoud aan de slag. Toch ironisch dat we uiteindelijk vuur met vuur moeten bestrijden. Intussen proberen we ons bezig te houden, want de dagen beginnen op elkaar te lijken. Maar toch brengt die eenvoud, het niet hoeven plannen van de volgende dag, een zekere rust met zich mee. Daardoor weet ik nu zeker dat het de juiste beslissing was om ons oude leven achter te laten. Ik hoop dat jullie dat intussen hebben kunnen accepteren. Sophie raakt er steeds beter aan gewend. Jullie zouden trots op haar zijn. Ze mist jullie. En ik ook. Tot weerziens, zo snel mogelijk, hoop ik. Hans. Ik had ook de langspeelplaat willen meenemen, maar volgens mij bestond dat zelfs in jullie tijd nog niet. Vinton Constantijn. Prima. Hoe heb je ons gevonden? De ogen des Heren zijn gericht op de rechtvaardigen en zijn oren tot hun hulp geroepen. Hoeven jullie hulp niet? Nee, dat zie ik.
Maar weet wel dat er vele enthousiastelingen zijn die mijn baantje maar wat graag willen overnemen. Wat kom je doen? Enkele dagen geleden is er een koffer uit ons hoofdkwartier ontvreemd. We hebben niemand geregistreerd, wat maar één ding kan betekenen. Denk goed na, Hans. Als je jullie zogeheten vrijheid wilt behouden, zou ik maar snel antwoorden. Als jullie wisten wat vrijheid betekende, zou er geen collectief zijn, vinden. Wat wij bieden overstijgt vrijheid. Overstijgt vrijheid? Sophie? Wie opgaat in ons, zal worden aangepast aan het evenbeeld van volmaaktheid en nooit meer hoeven vrezen voor eenzaamheid. En daarvoor hoef je maar één ding te doen. Het enige wat jullie bieden is bedrog. Men wordt nooit bedrogen. Men bedriegt zichzelf. Je hebt 12 uur. Hier, voor jou. We komen er wel uit. Ik mis ze. Ik ook. Zullen ze ons ook missen?
Waarom is een leugen zoveel overtuigender dan de waarheid? Waarheid verblindt. De leugen daarentegen is een fraaie avondschemering die ieder woord goed doet uitkomen. Zo is het maar net. Hoe zit het met de koffer? Goed, leg uit. De frequentie die je hoort als je met je mobiel het collectief opbelt, Ja? die zorgt dat het genotgedeelte uit de frontale kwab in je hersenen continu geprikkeld wordt. Ja, dat is het. Hierin heb ik de locatie en de systeeminfo van de zendmast in Oosterschelde gevonden. Oké, en nu? Hoe zorg je dat een systeem, in dit geval onze hersenen, overbelast raakt? Geen idee. Door de input te verhogen. Nog hoger? Als dit lukt, zorgt het voor een shutdown. De hersenen krijgen dan zoveel input dat ze tijdelijk worden uitgeschakeld. En dan moeten ze weer opladen. En brengt dat ze terug? Ja, nou, ik weet niet of Nou, het... doe het. Hans, ik weet niet of dat... Ja, waar wacht je op? Ik vrees dat het niet zo simpel is, Hans. Een verhoogde frequentie kunnen de hersenen niet aan. Hans zou een hersenbloeding. De dood van miljoenen. Wil je dat niet geweten hebben? Ze waren dood vanaf het moment dat ze jullie op gingen vinden. Geldt dat ook voor je bloedeigen zus? Hans, Het is jouw beslissing, Hans.